Vuur. Nogal. Hij krijgt twee hele moeilijke debatten, morgen en overmorgen. Morgen gaat het over de datalek en die dag daarna gaat het dan over het vaccinatiebeleid. Ik moet wel zeggen, het is misschien een beetje gevaarlijk soms om het dan voor een minister op te gaan nemen. Maar ik moet wel zeggen dat ik me af en toe ook wel erger aan de felheid waarmee niet alleen de politiek, die soms misschien in verkiezingsstand raakt. De oppositie heeft natuurlijk verder ook niet zoveel anders te doen. Maar ook mensen in het land, media, zich op één persoon stort in deze toch vrij ingewikkelde crisis. Wat kan hij daar tegen? Heb je hem recent nog gesproken? Ja, ik heb hem vanavond na de persconferentie nog wel even gesproken. Nou, hij blijft. Want ik had ook een beetje het idee van ja, die druk die er zo op één persoon ligt. Hè, dat je vorige week wordt er een besluit genomen met een ruime meerderheid om avondklokken in te voeren. Daarna ontstaan er rellen in steden. Het hele land is daarmee bezig. En een dag daarna staat er één persoon op allerlei pagina's, voorpagina's van kranten. En die krijgt de Zwarte Piet en de kop van Jut, et cetera. Die kan het eigenlijk dat het zou ook nog kunnen dat hij ergens de komende dagen, want de Kamer gaat hem niet wegsturen. De Kamer komt geen meerderheid in de komende dagen om te zeggen, we willen een andere minister van Volksgezondheid, want dan wordt het allemaal beter. Ze vinden het in die zin ook nog prima dat hij het blijft doen, ook de oppositie een beetje. Want dan kan je er ook nog lekker tegenaan schoppen. Kan je dat vaccinatiebeleid of gewoon het hele coronabeleid van het kabinet goed aanvallen. Dus je zou ook nog denken van, is het hem zelf niet eens een keer genoeg? Ja. En ja, de indruk die ik van hem krijg is dat hij er toch gewoon, hij zegt, ja, ik ben nu, zoveel mensen zijn nu afhankelijk van de beslissingen die ik nu moet nemen. En als ik er nu uitstap op een moment dat het er zo toe doet en dat ik er middenin zit, dat ga ik niet doen. Nee. Dus dan? Ja. U bent de partijgenoot van hem? Ja, nou, een minister wordt terecht gecontroleerd. Daar is die minister voor. Maar tegelijkertijd is dit een crisis die we samen moeten doorstaan. Dus ik zit er echt zo in dat we ook het samen met deze twee ministers die daar toch iedere keer weer voor ons staan om het te doen, dat je daar toch ook wel een beetje in die geest het met elkaar moet doen. Ja. En dat betekent niet dat je geen kritiek mag hebben. Maar jongens, ga het maar eens doen. Ik benijd ze niet. Ja, ja, ja.